Bedankt. De populariteit van de goedkope markt heeft ook te maken met het relatief lage inkomen van de overvechters. De markt biedt vaak een betaalbaar alternatief om boodschappen te doen. In Overvecht hebben behoorlijk veel mensen hebben schulden. Ik merk eigenlijk dat het er steeds meer wordt. Preventie is heel, heel belangrijk bij die schulden, bij die schuldenproblematiek. Dus het is natuurlijk veel beter om het te voorkomen dan te genezen. Alleen preventie is wel een complex onderwerp in dit geval. Want alleen maar uitleggen hoe je met geld om moet gaan. Ten eerste moeten mensen dat willen horen. Maar ten tweede helpt dat niet helemaal. Dat is niet het enige probleem. Er zijn een aantal regelingen die zijn zo complex. Wettelijke regelingen voor bijvoorbeeld uitkeringen. Dat mensen heel vaak zonder dat ze het weten onterecht dingen ontvangen. En die moeten ze dan later weer terugbetalen. Nou, dan heb je al een schuld. En meestal is het zo, als er één schuld is die eigenlijk moeilijk is af te betalen. Dan komen mensen niet meer uit met de vaste lasten. En dan ontstaan daar weer schulden op. En zo is het schuld op schuld op schuld. Als sociaal raadsman merkt Jan Donker dat de praktijk regelmatig anders is dan de geleerde theorie. Nou, ik ben een jaar geleden afgestudeerd bij de opleiding Sociaal Juridische Dienstverlening op de hogeschool. Wat ik daar gemist heb is dat er eigenlijk veel te weinig gericht is op zelfredzaamheidsbevordering. Dat wil dus zeggen dat je mensen helpt om zichzelf te helpen. Dat je ze ook leert hoe je bepaalde dingen zelf kan oplossen. Bij de opleiding wordt er iets te veel van uitgegaan dat de klant een heel zelfstandig iemand is die eigenlijk alleen maar een juridische vraag heeft. De grote schuldenlast in Overvecht zorgt ook voor problemen op straat, waar de politie mee te maken krijgt. Nou, wat je merkt is dat het percentage mensen wat hier van het sociaal minimum moeten leven vrij groot is. Je ziet dat de kinderen van die mensen vaak crimineel gedrag vertonen. Je ziet dat de kleinere jongens het van de grotere jongens leren. Of de kleinere broertjes van de grotere broertjes. Dus dat is wel een groot probleem in Overvecht. Wij als politie proberen toch die jongens goed te volgen. Ik denk dat het grootste probleem in Overvecht met de hulpverlening is dat iedereen op zijn eigen eiland werkt. En iedereen probeert, hoop ik, het beste te doen voor die mensen. Alleen ja, de communicatie tussen alle hulpverlening laat nog wel eens te wensen over. Ik denk dat de oplossing voor de problematiek in Overvecht is, en zeker met jeugd, dat tijd wordt dat de jongeren die wel mee willen in Overvecht beloond gaan worden. En dat daarop geïnvesteerd wordt, zodat de groep die wel wil groter wordt. Kinderwerk Utrecht organiseert veel activiteiten voor kinderen van de basisschoolleeftijd. Dat is nodig omdat er in die leeftijdsgroep veel kinderen aan hun lot worden overgelaten. Die kinderen zorgen in Overvecht vaak voor flink wat overlast. Nou, wat vooral problemen oplevert zijn de kinderen die asociaal gedrag hebben, niet kunnen luisteren, met diverse dingen in de criminaliteit zitten. Dat zijn een aantal dingen die we tegenkomen. Er zijn kinderen die als ze 8 jaar zijn al stelen in winkels. En niet willen luisteren of niet willen gehoorzamen. Dat kom je tegen. Ik denk dat het heel belangrijk is om deze kinderen bezig te houden. Omdat ze thuis toch wat minder krijgen als dat ze bij ons krijgen. En we proberen die kinderen op die manier meer inhoud te geven in hun verdere leven. Op latere leeftijd worden de problemen vaak alleen maar erger. Toch is er ook voor de tieners hoop voor een succesvolle toekomst. We focussen ons op de positieve jeugd. We proberen dus de kracht uit de jeugd te halen. Ook is El Hassan Ouhamou actief in de Marokkaanse gemeenschap en lid van de wijkraad. Waarmee we te kampen hebben zijn vaak emotionele problemen. Het Overvecht is natuurlijk achterstandsweek geworden, helaas. En dat heeft puur te maken met het feit dat er heel veel alleenstaande moeders wonen en alleenstaande vaders. Die eigenlijk geen overzicht hebben op hun eigen kinderen. En die alleenstaande moeders, die staan gewoon machteloos tegenover hun eigen kinderen. En die bleven ook de hele dag, de hele avond op straat. En die veroorzaken het een of ander. De manier waarop ze aangesproken worden, laat de wensen over. Kinderen hebben het gevoel, wij tellen niet meer in deze maatschappij. En die hebben begeleiding nodig. Nou, dan vind ik gewoon dat de hulpverlening hier een rol moet spelen. Dus gezinnen die echt niets mee willen doen, die moet je op een of andere manier dwingen om hulpverlening te accepteren. In sommige gevallen is een andere aanpak doeltreffender. Als je even activiteit organiseert waar jongeren hun capaciteit kunnen laten zien, dan zie je de andere kant van de medaille. Een van de initiatieven is UC Station, een uitlaatklep voor jongeren. Daar kunnen ze al hun creativiteit in kwijt. UC Station is een platform op internet voor jongeren. En gemaakt ook door jongeren.
Dus jongeren kunnen daarvoor radioshows maken, filmpjes maken, fotoreportages, recensies over boeken, films en al dat soort dingen. En ja, het is de bedoeling dat jongeren uit Utrecht elkaar op de hoogte houden via UCStation.nl. Jawel, UC Station back in the house. We gaan vandaag de eerste aflevering van Overvechters opnemen. En hier in Overvecht gaan wij los. Gaan wij eens even checken wat nou de positieve kant is van Overvecht. Jij staat hier met de kids, Randy. Jij geeft ze workshops in rap. Ja, ik probeer ze een beetje toch wel op een positieve manier te beïnvloeden, zeg maar. Nou, het maatschappelijke doel van UC Station is niet om ze van de straat te houden, maar om ze alternatieven te bieden voor het hangen op straat, zeg maar. En dan is het echt op een hele eerlijke manier. Het moet echt allemaal uit hun komen, zeg maar. We proberen de jongeren te begeleiden, zodat ze hun eigen stem kunnen ontwikkelen, zeg maar. Maar het gaat erom dat zij komen met inbreng wat zij interessant vinden. Dus zij moeten eigenlijk een soort journalist worden die hun mede-leeftijdsgenoten op de hoogte houden van wat er allemaal te doen is in Utrecht, wat leuke dingen zijn, wat misschien wel dingen zijn die besproken moeten worden.